Dolfi in Boom heeft op deze laatste dag voor de vakantie al zijn leerlingen bijeengeroepen. Goed 2000 zijn dat er. En zij hebben één boodschap: los het klimaatprobleem op en doe het nu. Leerlingen bewust te maken van de klimaatproblematiek, maar dat ringt toch niet altijd even goed hoor. Waarvoor hebben jullie gezongen? Dat weet ik niet eigenlijk. Voor het klimaat. Wat is er met het klimaat? Voor de wereldklimaat. Ja, wat moet er daaraan veranderen, aan dat wereldklimaat? Ik weet niet, bomen, planten. We moeten meer de bus nemen en zo, en minder met de auto's, want hoe meer file, hoe meer dat de wereld zich vervuilt. Ook in Wustwezel klonk het Sing for the Climate lied in Berkenbeek, een school voor buitengewoon onderwijs. En ook hier bleek dat het klimaatthema niet eenvoudig is voor kinderen. De meeste mensen willen geen opwarming doen, dus wij gaan ervoor zorgen dat die wel opwarming moeten doen. Want dat is heel slecht voor de natuur. En in de Immaculata School in Malle kreeg ze de vocale steun van acteur Herwig Gillegems. Men spreekt over het tipping point, dat is het punt dat eigenlijk het klimaat het overneemt en echt op hol staat, dat echt veel dichterbij is dan we denken. Dus dat is hun toekomst natuurlijk. In totaal zongen vandaag bijna 300.000 leerlingen voor het klimaat.